said you can leave your books in your bag today because I'm going to do an experiment. Listen. We are girls back to you can leave your books in your bag today. Leave your books in your bag. Doe je boeken in de tas? Oh, thank you very much. Nee hoor, dat lijkt me zo. Okay. En een boek in je tas laten. So, what we'll do today is, well, actually, I'm teaching at the moment only grammar lessons with you. And usually a grammar lesson is I explain something, you get a rule, and then you practice with it, and that's how you do your grammar lesson. But today we're going to do something else. Today you are going to find out what the rule is for something. Can somebody translate that? You are very good at it. Can you translate this? Oh, dat wij de regel gaan Ja, en ik zei ook nog gewoon meestal een gewone grammar lesson, grammatica les. Hoe ziet die uit elkaar? dat jij als dat uitlegt, dan gaan wij dat toepassen. Precies, dan krijg je regel, je legt het uit, je gaat ermee oefenen. Maar vandaag gaat het dus andersom. Jullie gaan uitvinden wat de regel eigenlijk is. Dus het wordt een beetje een soort experiment en ook tegelijk een soort wedstrijd. Wie het eerste ook ontdekt wat de regel is. I got a phone call yesterday from my friend Janet, and she is a journalist. Can you please listen? Okay, you can sit here now because I already warned you not to drum, and now I have to warn you again. Come and sit here, please. Okay, Janet is a friend of mine. She's a journalist. And everybody knows what a journalist is? What is a journalist? Yeah? Journalist. A journalist. She works for a kids magazine, and she has to do an interview with a zoologist soon. And who knows what a zoologist is? Well, maybe you know it because there's this word that you might recognize. What is it, do you think? Yeah, what does a zoologist exactly study? Een directeur van de dier. Not necessarily. Zorg van dieren. Not exactly. You're all close. Nou, die dieren kijkt. Yeah, he studies animals, animal behavior, animal behavior. Zooloog in het Nederlands. And that's a biologist. Not exactly. It's only animals. And so she was trying to think of questions, but she ran out of questions, out of inspiration. She had no idea anymore. Stop it. About what questions to make. So she phoned me. She said, "It's a kids magazine, so actually kids should make good questions for this. So can you ask your kids, the kids you're teaching, if they can come up with some good questions for my interview?" Yeah, sure. So she sent me this email, which is actually an email for you all. So let's take a look at that. So you can take one and then pass it on behind you. Take one, please. Take one and then pass it on. Oh, then no, this is. Dank je. Voor jou. Okay, everybody have a seat.
grammar version. No, that's what I wrote on it, but it's from Janet, my friend. Okay, dear students, read along. Lees mee. Hi, I'm Janet and I'm a journalist for a children's magazine. Tijdschrift lezen. Tomorrow I have to interview a zoologist who works in a zoo. I prepared some questions, see below, but maybe you can help me out with some more. My boss is very keen on correct English, so make sure that your questions are grammatically correct, please. Thanks, Janet. Of course, if you write for a magazine or a paper, then you need to write proper, good, grammatically correct English, so that's important. Okay, let's take a look at the questions she wrote. Read along. Lees mee. That's good for your pronunciation, for reading, understanding. Okay, 1. Do you feel sorry for the animals in the zoo? Vertaling staat erachter. Are polar bears really that dangerous? Read along. You too? I don't know your name, but yeah. 3. Can monkeys learn maths? 4. Do dolphins also jump out of the water without being trained? 5. Does a lion ever growl when his caretaker arrives? 6. Can a caretaker enter the lion's cage? 7. Is he or she afraid of the lions? 8. Does a crocodile show affection? And 9. Can you work in a zoo without a diploma? Okay, so these are the questions she made up, but she'd like to have more questions. But there's something tricky with asking questions in English, and that we first have to look at so you can make a really good, proper questions. So what we'll do before we're going to make questions is do a few assignments. And so you need this sheet now. So if you can take one and pass it on again. 2. You can start that. It's real. It's not very Janet. Okay. Okay, everybody's got one? Thank you. Oh, they're over here. Oh. You can just pass it on. Okay, thank you anyway. Where is it now? Stop now, you are. Let's take a look at the next sheet. Okay, read along again. Group work. Before you make your questions, read on the other sheet. You haven't got the right sheet in front of you. It's the other sheet. Come on. Before you make up questions that are grammatically correct, do this first. 1. There are 2 types of questions. And the questions can be sorted, the questions that Janet already made, can be sorted into 2 categories. Yeah? You have to figure out, and the group that figures it out first will win this game, what the categories are. So in Dutch, just to be sure you understand. In het Nederlands even. Er zijn dus 2 soorten vragen in het Engels. Jullie moeten nu zien uit te vinden, met deze vragen, wat die 2 verschillende soorten zijn. Dus je kan zeggen, nou, volgens mij horen de vragen 4, 7 en 8 bij elkaar. Dus dat noemen we dan even categorie 1. En volgens mij horen de andere in categorie 2. Het gaat niet om de inhoud, het gaat echt om de grammatica. Grammatica gaat over vorm, over dat een zin, de woorden in een goede volgorde staan, dat de werkwoorden goed zijn, dat de persoon en voornaamwoorden goed gebruikt worden enzovoort. Dus je moet niet zozeer letten op de betekenis, als wel op hoe die zinnen er qua vorm uitzien. Dan krijg je nu een paar minuten voor. Je werkt samen met degene die naast je zitten. Dus dat zijn er soms 3, soms 2. Niemand zit alleen. Nee. En je krijgt, als je denkt dat je weet in welke 2 groepen je die zinnen kunt maken, dan schrijf je de nummers dus met potlood op, zodat je nog wel kunt uitvullen als het fout is. En dan mag je naar me toe komen en zeggen wat je denkt, wat het is. En
Kijk ik wie het snelste erachter is. Ja. Even want dan zijn we als eerste klaar. Oké, start now. Nee, we moeten nog potlood. Pak het maar. Ja, maar zij zei, ja, dat klopt, denk ik. Ze zeiden, oh, waar is mijn potlood? Ik kom er. Waarom moet je mijn potlood? Het gaat niet om de inhoud. Jij bent ook bezig. Hier. Het heeft iets te maken met werkwoorden en verder zeg ik. Ik snap het. Kijk, de volgende is. Ik had de volgorde keer. Bij E staat. Oké. Er is al één groepje die het heeft. Ik weet het. Jullie ook? Oké, wat denken jullie? Nou, wij denken dat het met doel en doels te maken heeft. Ja. Heel goed. Deze? Ja, dat dacht ik wel. Oké, maar, dat wil ik ook nog weten. Wat is er dan met deze zinnen aan de hand? Wat hebben die dan gemeen? Wat hebben die hetzelfde? Heel goed. Die zijn met het werkwoord can of to be. En dat is dan are of is.
verschil. En ja, nou, denk daar even over na. Bekijk het even. Je kan het raadsel helemaal compleet maken, zeg maar, de oplossing. Ja. Doet hij dat? Doet hij dat? Een beetje even vragen. Nee, de betekenis is hetzelfde. Het komt allebei van het werkwoord to do. Nou, doet is meervoud volgens mij. Niks. Kijk goed even naar de zinnen. Nou, nee, ja, nou, zeg maar, ja, nou, je weet het niet. Doe is Stil. nee, laat maar. Stil, jij ook. Lukt niet, nee. Oké. Wie denkt dat hij het wel weet? Ja, jij. Oké, zeg maar als het met do, does begint, zeg maar, is, Nee, maar met... Ja, oké. Ga is verder. het in het Nederlands niet zo. Maar als het met can of are begint, is het meestal wel. Dat is heel goed gezien. Inderdaad, dit is hetzelfde als in het Nederlands. Can you learn a monkey maths? Kan je een aap wiskunde leren? Precies dezelfde woordvolgorde. Neem eens een voorbeeld van met do. Do you feel sorry for the animals in the zoo? Hoe vertaal je dat? Vind je de dieren in de dierentuin zielig? Dat do komt helemaal niet in het Nederlands terug. Oké, dus dat is het verschil. Dit is dus makkelijk. Hier worden ook niet veel fouten mee gemaakt, maar hiermee wel. Want we hebben namelijk ook nog een probleem. Wanneer moet je nou do gebruiken en wanneer moet je nou does gebruiken? Nou, er staat do you feel sorry en does a lion, bla bla bla. Wat is het verschil? Ja. Nee, de ene is vindt, zeg maar. Nee, want dat is do you feel, heb ik vertaald met vind, maar eigenlijk is het letterlijk voelen. Alleen do you feel sorry is het zielige vinden. Dus dat is betekenis gaat Jij even om. vertaalt? Ja, ik heb het vertaald van Janet. Ik heb gevraagd van Janet gekregen, heb ik het vertaald. Wat ging ik alweer vragen? Ja, het heeft iets te maken met een eerdere grammarles die ik met jullie heb gedaan. Ik ben heel lang terug, ik ben 2 weken hier geweest. We hebben toen een ander grammaticaal probleem besproken en daar heeft het mee te maken. Wat zei jij? Shit. De shit rule, daar heeft het mee te maken. Kijk even Zie heel je goed. die in? Het staat ook nog daar op het bord wel ligt. Oh, jij bent echt een detective. Inderdaad. Nou, en nou, om het nog moeilijker te maken, hebben we nog een probleem met die does zinnen. Want inderdaad, die horen bij does. Bijvoorbeeld de voorbeeldzin. Does a crocodile show affection? Does a crocodile... Enzovoort. Waarom does? Wie kan het even uitleggen? Een crocodile is een hij, een zij of een ik. Ja, in het Engels vertaal je dier altijd met it, of vertaal je dus inderdaad. Dus vandaar does. Does a crocodile show affection? Als je deze zin bevestigend zou maken, gewone zin, hoe zou die dan worden? Als je zegt yes, en dan, wat wordt het dan? A crocodile? Nee. Shows affection. Oké. Nou, jullie zijn echt super, want jullie hebben het echt allemaal zelf uitgevonden. Dat was bij de vorige 2 lessen niet helemaal zo. Maar ja, misschien heb je wel door het bord heen gezien. Dat is waar. Ik zie shit staan. Wat gebeurt er nou bij een vraagzin? Krijg je dus in één keer do plus erbij. In een bevestigende zin heb je dat helemaal niet. Dus dat was het eerste. Does voor de she-woorden. En dan krijg je dus bij het werkwoord geen S meer. Die S van het werkwoord gaat al in does. Ja? Dus die gaat daarheen. In een gewone zin moet je wel die S doen, want it shows, she, it, dus een S erachter. En dit is echt een fout waar een heleboel mensen, hoe vaak ze ook Engelse zinnen oefenen en doen, fouten mee maken. Allereerst die vraagzinnen beginnen met do of does, dan nog bepalen wanneer je does moet gebruiken. En dan ook nog eraan denken dat je dan hier juist niet die S moet doen. Dus dat zijn best wel lastige dingen. Dus, maar je hebt het helemaal zelf uitgevonden, dus ik hoop dat het goed blijft hangen op deze manier. Oké, wat ik nu wil is dat jullie een regel gaan maken voor jezelf. Zodat je het goed kan onthouden. Je gaat een regel maken voor categorie 1. Dus die woorden die met can
die vraagzinnen met can en to be. En dan begin je met dit op te schrijven. Vraagzinnen met de werkwoorden can en to be. Waar je nog is of are dus erbij schrijven. En dan gaan jullie hem aanvullen, zodat je weet hoe je die zinnen goed moet maken. En hetzelfde doe je voor categorie 2. En dat kun je hier opschrijven. Hier categorie 1. Hier voor categorie 2 de regel. En een regel is goed als hij heel simpel en kort is, zodat je hem goed kan onthouden. Hier schrijf je de regel op vraagzinnen. Met alle andere werkwoorden dan can en to be. Puntje, puntje, puntje. Oké, nu ook weer een paar minuten om met z'n allen, of met de groepje, 3 of 2, een hele duidelijke regel op te stellen. En dan kiezen we de beste uit. Ook weer een wedstrijd. Ja? Dus hoe zou je die regel dan goed uitleggen aan iemand die er nog nooit van heeft gehoord? Dat moet goed begrijpbaar zijn. Simpel en goed. Je moet de regel afmaken. Vraagzinnen met alle werkwoorden. Nee, kijk, vraagzinnen met alle werkwoorden. Doe en weet je na te denken. Nee, dat gaat. Ja, gaat de S van de vraagzinnen met alle werkwoorden. Dan gaat de rest van de shit bij het ja, je moet het ook bedenken. Nou en? Nee, niemand weet wat dat is het laatste wat ik Deze. Ja, hoorde je wat zeggen? Ja. Stop, draai je om. Dan ga ik jou eerst anders zeggen. Ook al niet te doen wat je moet doen. Dus dames, jullie hem ook niet scoren, dan is het niks aan. Oké. Ja. Wacht heel even hoor. Ik wil dat iedereen... Daar heb je dit aan. Ik wil dat iedereen even luisteren. Nou, we hebben er een soort van even voor bedacht. En dat heet de can rule. En dat is can is kun of kan. En dat staat altijd vooraan. Daarom heet het ook de can do. Dus dat staat daar ook vooraan. En voor de do hadden we eigenlijk nog niet iets goeds bedacht. Maar we hadden wel bekend. Oké, dit is een hele goeie. Begin met can of are of is. Dit is een vorm van to be. Dat is eigenlijk het belangrijkste. Je had ook iets anders kunnen opschrijven, namelijk als je het vergelijkt met het Nederlands. Ja, wat had jij? Oké, maar ik wil even, kan iemand ook nog iets zeggen?
Nederlands. Want precies hetzelfde. Dus je kan ook opschrijven, hetzelfde Als Nederland. als Nederlands. Moet je allemaal hier opschrijven? Ja, schrijf dat maar op bij categorie 1. Dan heb je dit voor jezelf. Zelfs als Nederland? Je mag kiezen, je schrijft op dit, op dat, of op allebei, als je het duidelijk vindt. Allebei. Ja. Nou, voor die? Mag je weer? Wait a second, ja. Eerst even dit, dat iedereen dit opschrijft. Het is belangrijk dat je die regel hebt. Maar deze is moeilijker, want hier zijn Weten. Ja, ik had want hier zijn een paar dingen Dat die... is wel een irritante regel om te onthouden misschien. Maar... Nou ja, hij kan het niet heel kort, kan ik je vertellen. Want er zijn een paar dingen die je moet doen. Oké, vertel. Nou, Heren, let op. als je een vraagzin maakt, Ja? pak de shit en het begint met do, maar dan zeg maar met see it. Dan pak je de shit regel af van het werkwoord en doe je het bij de doet. Ja. Oké. Maar eerst moet er eigenlijk nog iets voor. Heel goed, want eigenlijk, zo kan je het zien, je verplaatst hem eigenlijk van het werkwoord naar does. Eerst even dit afmaken. Vraagzinnen met alle andere werkwoorden beginnen met... Oké, maar beginnen als je een vraag wil stellen met eten. Hoe vraag je, eet jij graag spaghetti? Oh, het werkwoord komt vooraan. Dan begin je met, nou niet het werkwoord eten. Je kan niet zeggen eat you spaghetti. Dat is echt, dat doen een heleboel Nederlanders heel fout. Do you eat Yes. spaghetti? Dus bij alle andere werkwoorden, behalve bij can en to be, moet je beginnen allereerst met do of does. En waar heeft dit nou weer mee te maken? Want dat moet er wel bij. Wanneer kies je nou voor do of wanneer kies je nou voor does? Bij de she, he, it woorden. En misschien is het handig om er een voorbeeldzin bij te schrijven voor die regel van de S gaat weg. Want dat hoort er ook nog bij. De S van het werkwoord zit al in does. Note, shit rule. En als je dan een voorbeeld ziet, dan wordt het helemaal duidelijk. Do of does. She eat spaghetti. Want hoe zou het als bevestiging zijn? Yes. Yes, she. En dat is heel goed, ik hoor. Ja, even luisteren. Yes, she eats spaghetti. En dan krijg ik die S wel weer. Dus let op, die S van dus, geen S meer daar. Maar bij een bevestigde zin zit hij wel. Oké. I want you to copy down. I hope you listen well, because it doesn't seem so. Ik hoop dat je het goed begrijpt nu en op kan schrijven bij categorie 2, de regel. Yes, turn around and now you can go sit somewhere else. Some of it's tighter. You can go sit there. No. Oh, there. Or you know, even better, go sit over there. Okay, so the last thing we have to do now is make some nice questions for my friend Jenna. No, I changed my mind. I said it's even better over there. I changed my mind. Better over there. Okay, de laatste opdracht is nu eigenlijk wat Janice heeft gevraagd. Maak nu een paar leuke vragen voor haar interview. Maar ik wil dat je 2 vragen gaat maken met can en eentje met are of is beginnen. Dus eentje met can en eentje met to be. En dat je 2 vragen met do en does doet. Ja? Dus eigenlijk wordt het zo. 1 vraag met can, puntje, puntje, 1 vraag met are of is, puntje, puntje, 1 met do en 1 met does. En dat mag je ook weer met z'n drieën of met z'n tweeën doen. Je mag het ook alleen doen. Het gaat erom dat je nu laat
situatie goed kan toepassen. En jij doet even alleen. Okay, I want you to start now with making Ik heb een pas met 2 punten. Wat is het? Allemaal super fietsen. Nee, echt boven je hoofd. Nee, Maxi. Echt boven je hoofd. Dan ben je net Frankenstein. Je weet wat gewoon een nieuwe Amerika. Okay. So, for good questions. Nou, wat snap je nou niet? Volgens mij heb ik heel duidelijk uitgelegd. Alleen zat je misschien niet op te letten. Dus ga dan maar eens eventjes goed lezen wat er op je blad staat. Ja, heel goed. Zo moet je beginnen. En moet je zo af. Nou, verzin iets leuks. Als je woorden nodig hebt. Hoeveel hebben we gevraagd? Can a snake... Eens beginnen. Can are. Can a snake... Nee, kan een slang door zijn tralies heen? Wat is er met hem? Ja, je ziet er zo uit. Ik heb zin om een deugd te doen. Nee, klopt wel. Eigenlijk zei ik het. Can a snake bite? Hoe schrijf je bite? Bitter. In my ass. Can a snake bite in my ass? They can elephant sit on my head. Ja, oké. Voor degene, draai eens even om. Heb je nou die regels van opgeschreven? Wat? Die regels van opgeschreven? Nee, dat heb je niet gedaan. Ja, ik wil dat je een hele gedaan en dan mag je kiezen tussen deze, maar ook voor je Oké, let op. Voor degenen die het moeilijk vinden, even een paar goede voorbeelden. Ik heb jouw naam alleen niet onthouden. Wil jij eventjes eentje van jouw vraag voorlezen? Een goede voorbeeld. Oké. Can a giraffe drive a car? Can a giraffe drive a car? Oké, dus de can die hebben we. Wie heeft er een goede are of is zin? Are these animals happy? Are these animals happy? Perfecte vraag. Ja, en ook een leuke vraag. Yes, a do zin. Heb je er eentje met do? Ja. Oké. Do you get together? Do you what together? Do you get together? Maar wat bedoel je ermee? Wat is Nou, op het laatste was achter dat ik met animals moest. Maar de zin klopt dat niet. Do you that together? Doe je dat samen? Maar Doe je wat dat doe je samen? doen? Maar wat? Er zit er nog een werkwoord bij. Do you dance together or do you work together? Do you that together is geen goede zin. Dat betekent dus, doe je dat samen. Maar wat bedoel je dan met dat? Ja, maar dat verwijst terug naar iets wat je al eerder hebt verteld. Dus
Goede words kennen. Goeie vraag. Oké, goede vraag met does. Yes. Does elephant sleeping? Hoe zou je het in Nederlands zeggen, die vraag? Slaapt een olifant? Nee, hoe slaapt een olifant? Oké. Does an elephant sleep is het dan? Niet sleeping. Does an elephant sleep? Normaal zou het zijn elephant sleep. Elephant sleep, punt. Dus does an elephant sleep? Yes. Yes, an elephant sleep. Oké. Misschien op de grond. Nu heb je een paar goede voorbeelden gehoord, dus je kunt nu even zelf afmaken. Hoe laat op deze les op? Hij valt met 3 Okay, yes. Okay, if you're not ready yet, you finish this for dinsdag 29 oktober. And then I'm back. And if you're done, you can put your name on top and give it to me. And I want you to copy the rules still. Yeah? Now, because... Then you put your name on top and you give it to me. Als je klaar bent, zet je naam erop en dan geef je het aan mij. Ja. Ik heb nu geen vraag. Oké. Hey. Ik kan ook gewoon thuis vragen maken. Nou, je kan het zelf controleren. Sta helemaal om in te pakken. Do you wanna blue on your Als je niet klaar bent, dan moet je... Gooi jij eens in mijn hoofd? Gooi jij eens? Solo. I was afraid that would be the case. Heb je geen les meer, Andy? Ja. Thought so. Ik denk zo. Super.